Van 11 november af wordt op alle joen stilstaan bij het 600-jarig bestaan van de Grutte of Sint-Martinuskerke in Dokkum. Van ouds lieden de klokken om 10 voor 10 joens om borgers en vrijende pekers te waskoggen voor de sluitende stadspoorten om 10 uur joens. Terugverorende luchtmasten op de Grutte Markt wordt de geschiedenis van de stad, de markt en de kerk letterlijk in het licht zetten. We staan hier bij de IJsfontein. De kunstenares heeft een heel mooi plein gemaakt en die had ook gezegd, als ik een kunstwerk plaats, dan moet de omgeving ook mooi zijn. Dat heeft ze ook gedaan. We hebben hele mooie verlichting en de verlichting die heeft vele mogelijkheden. En ook om de kleuren te wijzigen, dat doen we met de Admiraliteitsdagen, maar dat gebeurt ook met de 10 voor 10 straks. En om 10 voor 10 gaan de klokken, 's avonds. En dan is het heel mooi om te laten zien dat de geschiedenis van 10 voor 10, boeren en buitenlui die van het land binnen de stad wilden komen, moest om 10 voor 10 binnen de poorten zijn. Het is net verneerd dat de Grutte of Sint-Martinuskerke en de Grutte Markt op 11 november, de namendag van de heilige Sint Maarten, met verschillende kleuren belichten wordt. Martinus wie bisschop in Tours, lang verlien. En van hem is het verhaal bekend dat er de helft van zijn mantel waaien aan iemand die het hasneert hier, aan de kant van de wei. En daarmee bezocht er ergens het leven beter te maken van degene die het neert hier. En brengt er licht in een wereld waarin dat het soms misschien wel wat zuster is. En zo zijn er een heel soort kerken hier in de omgeving die namen dragen. En daarmee was ze eigenlijk het leven een beetje lichter maken, ook al als het wat zuster is, zo nou en dan. De lichtimpressie op de markt met inwoners, bezoekers en toeristen aanloeken om ook op de joen de markt te bezieken. Frank van Dijk is de ontwerper van het nieuwe kleurenspul. Het duurt 2 minuten, dus zo lang gaan de klokken ook luiden. En we beginnen met groen. Dat is eigenlijk het groene land waar ze op dat moment zijn. Dan gaan we langzaam naar blauw. Blauw is het water van de grachten. En als we dan eenmaal in het centrum zijn, in het hart van Dokkum, dan wordt het rood. De initiatiefnemers van een lichtimpressie lieten weten dat zodra de situatie in de wereld het weer talit, de meer vorm en inhoud doen wordt om de bijzondere geschiedenis van Dokkum. Daarom wordt er al volop naitacht oer activiteiten voor Takkum hier. Nou, er komt een expositie, er wordt een boekje uitgegeven en we zullen op verschillende manieren bezieken duidelijk te maken wat een kerk als de Sint-Martinuskerk als cultureel erfgoed eigenlijk hier ook aan mensen bieden kan.